We staan nu achter de schermen in de ocean, in de quarantaineruimte. En hier achter mij zien wij een jonge luipaardhaai zwemmen. Hij ziet er niet uit als een luipaardprint, het ziet eruit als een zebraprint. Wordt daarom in het Engels ook wel eens zebrahaai genoemd. Maar die is net geboren en dat is wel heel gaaf. Nou, de luipaardhaai is een eierleggende soort en die legt ongeveer zulke grote eieren. Gewoon een soort doosje, stevig, ja, een beetje leerachtig doosje. Wat heel erg beschermt tegen de omgeving, maar wordt gewoon aan een stuk koraal vastgemaakt. En na een x-hoeveelheid tijd komen die eieren uit. Maar deze heeft er zo'n 170 dagen over gedaan voordat hij uit het ei kroop. En dat was voor ons ook wel spannend, want we hadden het ei apart genomen uit het haaienbassin, hier in quarantaine gezet en hebben we regelmatig gekeken van hoe gaat het met het ei? Hoe gaat het met het jong? Is het überhaupt bevrucht? En het zijn allemaal vragen die je dan stiekem achter de schermen hier kan bekijken. Het is toch wel heel erg leuk voor het hele team natuurlijk om te zien van ja, hij begint steeds verder te groeien. En wanneer gaat hij nou geboren worden? Dus dat is altijd een spanningsboog waar we de hele tijd mee rondgelopen hebben hier. En het is dan heel erg gaaf dat er ook echt een jonkie uitkomt. Het is best wel uniek dat zo'n haai geboren is. We hebben één keer eerder een luipaardhaai jong gehad hier. Dat is ruim 20 jaar geleden. Dus het is voor ons eigenlijk het tweede jongen. Ja, dat is toch wel heel erg bijzonder. Het zijn hele grote haaien die we in het haaienbassin hebben zwemmen. De ouder dieren. Ja, en dan zo'n jonkie te zien zwemmen is toch wel gaaf. En ja, gaat het goed de eerste week of gaat het niet goed? Gaat hij eten? Gaat hij niet eten? Dat zijn toch wel de spannende tijden. Maar zoals je ziet zwemt hij nog steeds rond en hij begint ook heerlijk te groeien. Dus het gaat heel goed met hem. Het is een haai die het best wel zwaar heeft in het verspreidingsgebied waar die voorkomt. Het is echt een beschermde haai, een bedreigde haaiensoort. Dus het is ook wel belangrijk dat wij binnen de Europese dierentuinen en aquaria bezig gaan met het kweken van deze soort. Daarnaast is er ontzettend veel kennisopbouw. De een weet dit van een soort, de ander weet dat van een soort. Weer een ander heeft die ervaring met een soort. Als je dat allemaal bij elkaar brengt, geeft dat een enorme basis om mee verder te werken. En je bent ook aan het zoeken van ja, kan je dan ook nog iets doen voor de soort in de natuur? Nou, ook daar zijn we nu langzaam steeds meer binnen de Europese dierentuinen naar aan het kijken of we binnen de haaien- en roggenprogramma's kunnen gaan samenwerken met natuurbeschermingsprojecten. En zo zijn er ook met luipaardhaaien ook al de eerste projecten die van de grond beginnen te komen. Het is ontzettend leuk om zo met zo verschrikkelijk veel haaien en roggensoorten hier in de ocean te werken. En we hebben daar toch met zoveel soorten al succes gehad met de voortplanting. En het is leuk dat het bij deze soort nu ook eindelijk weer gelukt is. Ja, het is gewoon bijzonder om met dat soort dieren te werken. Waar eigenlijk nog heel veel dingen niet van bekend zijn. Om daar dan toch je steentje aan bij te dragen. En juist die samenwerking die we hebben met heel veel andere aquaria in de hele wereld is daar echt heel erg belangrijk in. En dat is, ja, ik word er wel heel erg blij van dat we nu weer een nieuwe soort erbij hebben waar we mee kweken.